En plotseling kwam uit het niets de grootste beer die ik ooit had gezien. Zijn vacht bezaaid met wapens van gevallen strijders, zijn kop ontsierd door één dood oog. Ik trok mijn zwaard en... Swoosh! Eén liep en zijn zwaard brak in stukken. En hop! Pa's been was eraf. Zo door het monster zijn strot gegaan. Oh, dat is mijn lievelingstuk. Mordu werd sindsdien nooit meer gezien. En hij dwaalt door het woud, wachtend op een kans zich te wreken. Laat hem maar komen. Dan doe ik wat ik toen al had moeten doen. Merida, een prinses legt nooit haar wapens zo op tafel. Mam.